Hoi, leuk dat jullie weer kijken naar maandag maskerdag video. Leuk dat jullie weer kijken naar Back to Beauty. Mijn naam is Bianca en ik neem jullie vandaag weer lekker mee met het maskertje. Om even gelijk met de deur in huis te vallen. Afgelopen vrijdag is er geen video online gekomen. Ik heb wel video opgenomen. Mijn lichtje van mijn ringlight ging uit. Volgens mij is die leeg. Gaan we straks wel even aan werken, want dan zetten we gewoon deze wat lager. Zo, dat kan ook. Ja, het zit namelijk zo. Ik had wel een video opgenomen. Een leuke DIY video. Maar ik was niet fan van de kwaliteit wat ik mee heb opgenomen. Er zaten iets te veel donkere stukken in. Als ik hem deed uitlichten werd het ja, blokkerig en geen perfect beeld. En ik heb... sommige dingen was te scheef in beeld. De angle van de camera was verkeerd. Dus ja... Ik was er niet mee eens om te plaatsen. Dus excuses ervoor dat de afgelopen vrijdag geen video online gaat, was. Ja, dat was de reden. Ik had hem ook eerder kunnen opnemen, zodat ik wat anders nog kon doen. Maar ja, mijn dochtertje, de oudste dochter, die heeft een scooterongeluk gehad. Die was aan het fietsen met haar nieuwe tweedehands fiets, die we gevonden hadden bij de kringloopwinkel. Ze was helemaal blij, helemaal happy. En ze had het eerste rondje gefietst en dat ging goed. De tweede rondje... Heeft ze niet af kunnen maken, want toen lag ze helemaal rollenbollend over de scooter op de weg. De scooter zat fout, hij gaf het ook eerlijk de fout toe en dat is alleen maar te respecteren. Want ja, kinderen die zijn natuurlijk niet altijd even goed oplettend. Dus helaas ging dat ja, een beetje verkeerd. En ja, ze is nu een lopende krentenbolletje over blauwe plekken en wondjes en doen. Dus bij de dokter geweest, twee plas testjes gedaan van de ochtendurine om te laten checken. Nou, de eerste keer was een beetje te veel eiwitten erin. De dag daarna was het gewoon helemaal schoon, dus dat was mooi. Dus waarschijnlijk een klap en stress op haar lichaam, wat al haar spieren, spieren die geven dan de stof af en dat ja, kwam in de blaas terecht. Dus ja. Die dagen waren we een beetje van de leg af. Dus ik had ook eerder wel een video online kunnen brengen. Maar ja, dan ben ik te veel met die kleine bezig en met de rest. En, ja, en plus ook nog eens de stormen die we hadden. Hè, want we hadden natuurlijk drie stormen te pakken. Vandaag is natuurlijk Franklin is nu bezig. Dus hier ben je ook buiten bezig om als ja, iedere keer op te rapen en op te ruimen en te doen. Dus ja... Ging een beetje allemaal in het honderd deze afgelopen week, weekend. Maar het is vandaag lekker weer maandag. De kids zitten nog op school. Mijn man is net naar zijn werk gegaan. Het is 12 uur geweest en we gaan lekker weer maskertje doen. Even ontspannen voordat de kinderen nog thuis komen. Dus ik heb mijn bakje weer bij de hand. En dan gaan we gewoon willekeurig grabbelen. Ik heb niks van tevoren eruit gehaald of zo. Soms doe ik dat nog wel eens. Dus laten we eens gaan grabbelen. Ik zal je het ook laten zien. Oeh, we gaan voor lavendel. Get sleepy. Nou, we moeten niet sleepy worden. Nou, zullen we het nog één keer doen? We moeten niet slaperig worden. Oh, ik heb er nou twee vast. Gaan we... Ik hoor je wat. Get ready. Nou, laten we die maar doen. Get ready. Oeh, get ready. Ja, maar get sleepy, dat moeten we niet. Hoor. We moeten nog niet gaan slapen. Goed. Get ready. Dus die gaan we eens lekker doen. Even mooi voor de shots. Normaal doe ik dat altijd. Skin conditioning. Ah nee, detoxing. Zie je wel? Mijn dyslexie komt weer naar boven. Ik ga dan een stukje lezen en dan denk ik, oh, dan zal dat er wel staan en dat staat er glad niet. En dan lees ik het op en dan zeg ik, oh, Bianca, dit staat er niet. Dat is de gewil van de dyslexie. Dan zie je en dan denk je over dat het woord staat, omdat je dan snel wil lezen. Maar het staat er helemaal niet. Dus skin detoxing. En dan sweet mask. En vooral als je dan ook nog eens in het Engels moet lezen, dat is helemaal een probleem. Treat your skin, get ready for a beautiful day. Nou, buiten is niet echt beautiful day. Maar in huis wel. With vitamine C.
Ja, ja. 100% bio. Ja, oftewel zitten we gewoon zo'n velletje in. 20 tot 30 minuten laten zitten. Moet je dat alweer naspoelen? Of moet je dat allemaal nasmeren? Even kijken hoor. Nederlands. Gebruik zichtmasker. Vitamine C voor hygiënische... Oh nee, gehydraterende, niet hygiënische. Gehydrateerde, stralende huid en een wakkerende blik. Ben ik al wakker genoeg? Ik kan altijd wakkerder. Goed. Waarschuwing. Niet gebruiken op een geïrriteerde of beschadigde huid. Vermijd contact met ogen. Bij de oogcontact met water afspoelen. Bereikbaar voor kinderen houden. Ja, dat snap ik allemaal. Maar wat ik wil weten is, je staat in een keer door zo'n plaatje met weer wat water. Maar daar staat er niet of dat je daarna mee mag spoelen met water. Soms moet je de nattigheid weer insmeren. Nou ja, soms hè, soms. Nou, in ieder geval, ik heb mijn gezicht al schoongemaakt, want ik had hier een beetje extra water op gedaan voor die fluis. Maar het wil toch nooit helemaal bij mij. Nee. Goed, nou, dan gaan we er dus klaar voor maken. Ik moet nog even mijn telefoon op stil zetten, want anders gaat dadelijk mijn telefoon af. Als mijn man op zijn werk is, krijgt hij van bericht. Ik ben wel op mijn werk. Dus ik ga het nog even doen. En dan kom ik zo bij jullie. Dus tot zo. Ja, dat was... Ja, ja, kijk, ik ben niet alleen. Zie je hem? Zie je hem? Zie. Nee, zie ik niet. Hij wel. Ik ben weer gezellig met Diesel. Hé, jongen. Diesel komt weer eens even gezellig bij. Nou, laten we onze verrekijker even afdoen. Zo. Ik heb mijn telefoon op stil gezet. Want ik moest er heel even van mijn stoel af om het te doen. Want die lag namelijk niet bij de hand. Oh, wat zou het zijn? Wat zou het zijn? Het is voor het vrouwtje, niet voor jou. Goed. Ruikt het lekker? Ik ruik nog niet veel. Oh, ja. Oh, die ruikt lekker. Oh. Zo, deze ruikt lekker. Oh, ja. Ik weet niet van wat, maar... we worden gewoon wild van. Zo, dit ruikt lekker. Ja, dit ruikt echt lekker. Oeh. Nou, voor code oranje wat buiten op dit moment aan de gang is... Nou, worden we ons gezicht ook maar code oranje. Ja, het is wel heel erg nat hoor. Goed, dan gaan we weer op. Dat voelt al zo raar. Goed. Oh. Maar nog eens even terug te komen. Die DIY die ga ik opnieuw doen. Want dat kan ik gewoon opnieuw doen. Dat is geen probleem. Of ik doe totaal wat anders. Dat kan ook hoor. Nou, here we go. Oh, wacht. Niet here we go. Ik heb nog wel even mijn grote spiegel nodig. Dan zie ik natuurlijk nog wel iets. Hè? Even kijken hoor. Zo, ik weet niet. Maar... Ik denk niet dat die masker die zich voor mijn gezicht echt bedoeld is. Diesel. Die zit weg te laten kijken zo van... Wie ben je? Maar... Zie mij nou. Het is niet echt helemaal op mijn gezicht gebouwd, hoor. Momentje, even de spiegel erbij pakken. Dan moet ik toch even wat aan gaan doen. Doe dit zelf niet zomaar.
Ik vind dit meer van... Of zoiets dergelijks. Want ja, nou zeg nou zelf. Ik zal hem eens dichterbij pakken hoor. Ik heb hem even hier zo doorgeknipt zo. En ook bij mijn neus hier zo. Want de oogjes waren wel heel klein. Niet lullig bedoeld naar Oosterse mensen die wat meer gespleten ogen hebben. Daar zou die ideaal voor zijn. Maar met mijn grote boerenogen, nou... Dat was geen succes. Ja, plant de landsmijten en dan krijg je dat. Zo. Hij is wel leuk hoor. Zo. Die zo. Kusje. Wat vind je er nou van? Volgens mij boeit hem niet zo, geloof ik. Wat vind je er nu van? Hij is zo van, nee, niet zo mijn ding. Goed, nou, dan gaan we dus even, dus je neus, een foto sturen. Kijk ook, omdraaien, ja, kijk zo. Kijk, hier dat dingetje weghalen, kom, up, up, zo. Kijk, ja, kom, licht, kom, goed zo. Ja, daar zou ik nou wel geen reactie op krijgen, want ze is aan het eten. Maar, kom eens, kun je dieseltje? Kom eens, zitten zo. Gezellig, vind je ook niet? Jo, gezellig. Even lekker knuffelen in de tussentijd dat het op mijn gezicht zit. Dus ja, ik ga zo dadelijk toch wel even met mijn moeder potje hoeren nog, denk ik. Nee, als ik de... Als ze reageert. Dus, het is een beetje raar praten hoor, zo met de... Waske zo. Het is niet zo'n hele spectaculaire, maar ik vind hem wel lekker ruiken. Het is, en er zit veel vocht na, dus je zou hem in principe... Als je zegt, ik doe van de week nog een keer op, dat je het gewoon terug zet op het zakje. Want er zit wel heel veel vocht. Hier aan de onderkant, er zit gewoon helemaal vol met vocht, zo. Dus als je zou willen, zou je hem nog terug kunnen stouwen en nog een keer op je gezicht kunnen doen. Ik weet niet of dat aan te draaien is, hoor, maar... Aan de term van, we moeten zinnig doen in verband met alles wat duurder... Zou je niet wel kunnen doen. Soms staat het ook wel eens. Je kan de procedure nog een keer herhalen in een week. Dus ja, je zou het in principe terug in het zakje kunnen douwen en nog een keer kunnen doen. Maar ja. Vroeger waren ze ook zinnig om de boter aan mijn zakjes te wassen. Hè? Ja, dat is toch wat nattigheid liggen. Want dan deze boterhammenzakjes uitwassen. En die is alweer met zijn neus. En deze nog theezakjes aan de waslijnen. Want dan als het opgedroogd is, kon je misschien nog een keer thee zetten. Of de koffiedrap wordt uitgelegd in het zonnetje. Dan kon je misschien nog een keer koffie zetten. Want deze vroeger allemaal nog meer. Oh ja, de wasmachine niet af laten tappen en gelijk in de afvoer. Maar opvangen, dan kon je straatje nog even mee afschrobben. Op zich wel een handig idee natuurlijk. Recyclewater, maar ja, nou, misschien dat daardoor niet zoveel concreet in de mensen in de tunnel stonden vroeger. Maar het is natuurlijk niet echt zo behoorlijk voor je tun. Maar goed. God, nou, ik ga weer over op Zeeuws hoor. Sorry. En, zo, het is wel heel
code oranje op mijn gezicht, hoor. Geel-oranje. Het leek wel of ik iets geslagen ben of zo. Maar, oh, ze hebben gereageerd. Hihihihi, ziet er leuk uit. Ja, dat zie ik ook. Ik weet me niet geweldig uitzien. Wacht, ik zet mijn bril eens even op. Oh, zo, nu zie ik mezelf nog beter. Oh, mijn neusflapje zit niet echt helemaal goed. Oh ja, wat toch wel. Dat liep net. Oh ja. Nu zie ik mezelf nog beter. En wat deed je vroeger nog? Van zuinigheid. Ja, nog eens even, als je een schoen had of zo, dan was het aan de onderkant de zon nog goed, maar de binnenkant niet meer. Dan werd er soms de zon van onder gesneden of zo. En dat werd dan onder een andere schoen geplakt of gedaan. Dan had je weer een dichte schoen, hè. Had dat soort dingen meer. En de veters niet geheelen, want dan kon weer in een andere schoen. Tegenwoordig gooien we veters en al weg, want bij de action is het veel goedkoper om schoon nieuwe te kopen. Vroeger had je natuurlijk geen action. En wat is er nog meer? Feesten, vee. Eigenlijk zouden ze een klein piepje teruggaan in die tijd moeten gaan. Elkaar recyclen en het doen van vroeger. Maar ja, tegenwoordig is het duurder om met water het boterhammenzakje te wassen. Dan een nieuw doosje kopen in de winkel. Want je gooit best wel veel wat water weg om het boterhammenzakje te wassen. En het idee alleen om wat zo'n ding te wassen. Maar goed, er zijn mensen die het gaan doen of nog gedaan hebben. Het is top, maar aan de andere kant dan denk ik, ja, dat is de gemak zegt van de mens weer. Ja, het is veel goedkoper om het in de winkel een nieuw doosje te kopen. Dan het even uit te wassen of zo. Maar ja, het idee alleen al, het uit wassen. Ja, dat vind ik zo fris om dan nog te zeggen, goh, ik was het even uit. Ik ben af te wassen met die een boterhammenzakje doet recyclen. Nee, ik heb... Dan heb ik een boterham in gedaan en dan zie ik het aan mijn boterhammenzakje. En ik, nou, dat is net alsof dat er niks in had gezeten. En dan klop ik even de krummeltjes eruit en doe ik nog eens een keer. Of met een koekje of zo. Dat doe ik het dan nog wel eens. Of de van die zipzakken zijn dat, hè. En dan heb je in een keer een doosje koekjes gehad. En dan uit zo'nzelfde pakketje met koekjes. Nou, ik gooi het zakje leeg en ik schuif weer het nieuwe erin. Dus ja, dat recycle ik wel eens. En als ik het dan heb, dan doe ik daarna nog wel eens iets anders erin stoppen. Wat voor afval is of zo, dan heb ik vlees op snijden of zo. De botjes en de dingetjes en datjes, ja, dan duik ik dat dan wel eens daarin, want dan stinkt het niet zo in mijn kliko. En al die maaien en zo. Dus dat is wel een gouden tip van mij uit, als je iets minder vliegen in je kliko wil hebben. En je hebt van die goed gebruikende zipzakjes. Al dat vleeswaren en dat soort dingen. En botten en dat soort dingen. Als je kipje hebt gekluifd of sperps hebt gegeten. Of je hebt zo'n carbonade waar zo'n botje nog aan zit of zo. Of je hebt een hele kip op, maar dat je niet weet waar je met die karkas heen moet. Duwt in zo'n zipzak en gooit dan zo weg in de kliko. Want dan heb je niet minder kans op maden en vliegen en dat soort dingen. Want ja, dat zit erin. En probeer hem zo vaak mogelijk dan in te pakken. Want als het nog niet snel genoeg wordt opgehaald, zie je het zakje helemaal zo reizen. Dan komt er weer lucht in het zakje. Dus zo weinig mogelijk lucht in zitten. En dan, dat helpt een hoop. Ook de aantrekkingskracht of van de vliegen naar je kliko. Ja, stille hint. Ja. Goed, ik laat dit even zetten. Kom ik zo weer bij je terug, want anders zit dit eigenlijk helemaal los. Het zit het al iedere keer. En dan, babbelen we zo dadelijk even onzin verder. Dus tot zo. Zo, was ik weer. Ik ga mijn verrekijker gelijk weer uitdoen. Nou, ik ben bezig geweest om dit constant terug te plakken, maar dit wil niet meer plakken. Dus dit is echt een soort van flop. Maar ik kreeg stuurde nog een dingetje naar mijn moeder toe. En ik zei, hoppa heen met, ik zei, ik lijk wel naar een vet man. Ik zeg, zo is nou of ik een baardje op. Vind je ook niet? En hij zei, ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Klinkt net zo'n man. Ho, ho, ho. De kaart, man. Okay. Ja, nou ja. Hey, volgens mij valt het er zo af. Nee, valt er niet zomaar af. Nee, het zit toch nog enigszins vastgeplakt. Maar goed, aan het bovenste helft eraf halen. Zo. Leggen we die daarop. Ah! Oh.
Dat was ik weer. Ik zie mezelf toch liever zo, toch nog beter hoor. Goed, dat is weg. En dan pak ik heel even een stukje wc-papier. Zo. En dan gaan we het even een klein beetje afdeppen. De overtollige. Nee, je hoeft er niet af te likken, diesel. Ja. En dan de rest, dat... Ja. Nou, ik moet wel zeggen hoor. Ja, ik moet weer mijn licht even boeken, maar mijn ringlight is leeg. Dus ja, ik moet zeggen. Wacht, ik kan misschien nog even. Ja, hij doet misschien nog wel even. Kijk. Ja, helemaal te blitz. Helemaal te blitz. Ik weet niet hoe lang dat die duurt hoor. Goed, ik had de vorige keer een vraag gedaan van de quiz. Maar ik heb het idee dat het niet zo aanslaat, die quiz. Dus ik laat de quiz voor gezien. Oh, valt die weer uit hoor. Ik laat de quiz voor gezien. Want ik krijg niet echt de meewerking van. Dus ik heb het idee dat het niet echt zo'n succes is. Dus dan stoppen we ermee. Ik ga er wel wat anders bij verzinnen voor de volgende keer. Want ik vind het altijd wel leuk om het... Ja, altijd mijn salix even na. Ik probeer echt het laatste beetje uit die ringlijn te halen hoor, sorry. Zo, misschien gaat hij dan wat langer mee. Kijk zo, een beetje op de voorhoofd. Gewoon maar een klein beetje. Zo. Wat is dat nou? Oh ja. Dat kunnen we natuurlijk ook nog even... Ringlight. We gaan gewoon weer gewoon net zo lang pesten dat hij het laatste beetje er ook nog uit is. Nou, ik moet wel zeggen, nu dat... Zo, gaan we toch even helemaal apart praten. Nee, ik moet zeggen, al die maskertjes die ik echt elke week opdoet. Ik heb één keer een fase gehad dat ik het niet meer elke dag deed. Dat was in een periode dat ik zo ziek was. Dan had ik er echt geen behoefte aan om dat op mijn gezicht te doen. Maar ik moet zeggen, mijn gezicht... Ja, ik moet wel zeggen, het lijkt erop dat dat beter gaat worden. En daar doen we dat natuurlijk voor. We gaan weer even kijken. Goed. Wat ik ook nog met jullie kan over hebben is de afgelopen video met de ASMR met Diesel en met Kofu. Het was een hele uitdaging. Daar dacht hij misschien ook wel eens aan. Ja, ik had ook misschien op een andere plek kunnen filmen. Dat de beestjes wat meer ruimte hebben gehad. Maar ja, dan lopen ze weg. Of het is weer zo. Of het is links of rechts. Of misschien met geluiden. Dit is weer mis op blokken. Ja, laat maar doen. Blokkerig. Dus ik denk, nou, dan kunnen ze niet 1, 2, 3 zo snel weglopen. De volgende video wil ik gaan maken ook met speeltjes. Ja, niet de aankomende video al gelijk voor een woensdag, want daar heb ik iets anders voor op de planning. Maar ik wil dat nog wel een keer doen met allerlei speeltjes en zo. Om te kijken of ze dat interessant vinden en wat ze ervan vinden. En hoe de speeltjes klinken door de microfoon en alles. En ja, het was een uitdaging. Aan de ene kant was ik er wel tevreden mee hoe het is gemaakt. Maar aan de andere kant was ik er niet helemaal... achterstaand, want ik dacht van ja, dit kan beter. Maar ja, zoals ik al zeg, voor een behandeling van de ASMR, dan ja, is het natuurlijk wel een dingetje. Je moet de mensen tot rust brengen, in de sas brengen. Maar ja, dit was meer op de vrolijke toer dan in slaap brengen. En je moet de prikkels in je gedachtegang moeten aangetriggerd worden. En met verder research ben ik nu ook achter. Ze worden ook gebruikt voor pijnmedicatie. In plaats van medicijnen en dat soort dingen. Als bijvoorbeeld dat niet helpt. Maar wel pijnprikkels. De prikkels die je dan op die manier aandoet sturen. Dan via je hersenen. Dan wordt het op die manier pijnverlichting gegeven. Door tijdelijke ontspanning. Het is niet dat het al gelijk weg is. Maar een soort van tijdelijke ontspanning van je lichaam. Dus ik ben wel aan het inleren en lezen en zo. Maar... misschien heb ik de vorige keer daardoor gewoon een beetje apart voor gerekend. En ik vond zo tof van al de mensen die op die video hadden gereageerd. Op die reactie van die ene persoon. Ik ben heel even zijn naam kwijt of haar naam kwijt. Maar in ieder geval tof van jullie dat jullie zo achter stonden op die reactie daarvan. Dat waardeer ik ontiegelijk. Hartstikke bedankt daarvoor. Ik denk ik zal ook gewoon even een persoonlijke bedanking voor geven. Want ja, dat vond ik toch heel bijzonder.
En ja, we staan trouwens op 40 abonnees. De vorige keer hadden we het over 21. 19 à 21 abonnees. En nu zijn we de 40. Ik ben zo blij, ja, echt waar. En ja, ik zou zeggen, abonneer gewoon lekker verder. Vind ik tof. En natuurlijk, misschien is die maandagmaskerdag niet zo'n boeiende video. Maar ja, ik dadelijk als het mooi weer is, wil ik het lekker buiten gaan doen. Dat maandagmaskerdag video lekker buiten in het zonnetje met wat drinken en doen. Ik heb het al helemaal een beetje in mijn gedachten om het verder uit te breien. Dus het wordt toch leuker. Dat is niet alleen maar dadelijk in deze kamer. Maar ja, dit is op dit moment wel even het rustigste plekje om het te kunnen opnemen. Want beneden zit ik dichter bij de weg van heen en weer rijden verkeer. En ja, boven heb je dan iets meer rust. Dus vandaar dat ik het boven doe. En ja, ik ben gewoon helemaal blij. Gewoon helemaal enthousiast aan het worden. Mijn gezicht wordt er ook enthousiaster en leuker om naar te kijken. De laatste video die ik heb gemaakt. Oh ja, dat was die ASMR video. Geloof ik, ja. Dan keek ik niet helemaal 100% af te vrolijk. Ik denk nou bij mij, oh Bianca. Iets meer glimlach. Maar ja, misschien was ik iets in dat serieuze stadium van mijn gezichthouding. En daar moet ik misschien nog even aan werken. Dat die in ieder geval ook een beetje vrolijk slaan. Ja, ik kan niet lachen, hè. Ik kan wel glimlachen. Maar echt lachen. Ja, nee, dat klinkt niet. Dat ziet er niet uit. Maar goed. Even alle dolligheid op een stokje. Ik waardeer heel graag jullie reacties eronder. En dat vind ik hartstikke tof. En ik ben ook heel blij dat mensen tijdens de ASMR ook mijn stem goed vinden klinken. Dus daar ben ik ook heel erg blij om. Dus ja, het is niet dat ik deze kanaal 100% de ASMR video ga maken. Maar ik wil het toch blijven doen. Ja. En ik heb zelfs mijn moeder, die stond er ook heel erg apart tegenover. Die vond het ook allemaal. Maar zelfs die is er door het huis aan het lopen met daaraan te tikken. Oh, en hoe klinkt het op de dingen met kranten? En dan zit ze weer met een dingetje en dan zit ze ook zo. En nou zit ze ook overal op te zoeken. En dan zegt ze, en dan belt ze me op of ze maakt een foto. Kijk, dit klinkt ook wel lekker als je dat zo doet. En dan denk ik, oh mama, je bent er ook mee bezig. Dat is leuk. Dus ja, ze is onbewust, is ze er ook mee bezig. De kinderen zijn er nog steeds helemaal verzot van. Mijn mannetje die gaat er ook steeds meer, ja, die staat ook wel achter staan. Alleen hij vindt alleen naar kijken, vindt hij nog steeds op niks. Op een of andere manier. Of het is een mannendingetje, dat weet ik niet. Qua, als je dat nooit zo in thuis bent, of het is een houding, ik weet het niet. Maar ja, het is, ja, ook komisch. Maar goed, in ieder geval, ik ben het steeds meer gaan waarderen. En steeds meer een dingetje voor aan doen. En ja, het raakt me enthousiast. Ik wil meer maken. Ik wil anders maken. Ik wil realistische video's maken. Ik wil niet dat zo nep oogt. Ik wil niet zeggen dat andere mensen nep zijn. Maar ik wil gewoon de dag gewoon zo'n huiselijke doen. Of ook vrolijk. Niet overdreven serieus. Het moet gewoon wel realistisch zijn in de wereld en dingetjes. En natuurlijk zat af en toe wel eens een filmpje tussen zitten. Dat je denkt van nou Bianca, je had beter gekund. Ja, dat zal er vast wel tussen zitten. Ik ben nog steeds zoekende. Ik ben bezig met een clipje te verzinnen met water. Want dat vond ik wel een hele uitdaging. Want ja, ik kom uit Zeeland en ik ben omringd met water. Maar ja, je wilt het zacht laten klinken. Je wilt het vredig laten klinken. En ook spontaan. Dus ja, ik kan wel een glasje iedere keer water heen en weer gaan lopen doen. Ja, dat is ook een paar dingetjes wel leuk. Maar ik ben met een paar dingetjes bezig. Maar dat moet ook natuurlijk allemaal in de video ook gewoon lekker kunnen klinken. Dus ik ben aan het luisteren. Als ik aan het afwassen ben, dan doe ik zo heel voorzichtig. En dan hoor ik het geluid en ik... Ja, zou het door de microfoon ook linken? Ja. Ja, nee, dat zo. Of ik ga stiekem naar mijn camera en dan doe ik het toe. En dan ga ik het gewoon nadenken. Ja, ja. Dit is wel, die kan ik op mijn lijstje zetten. En dan zo maak ik ongeveer dat het wel een tijdschema aan productie is. Overmorgen komt het een soort shopvlog van de Dirk en Kruidvat en Action. Moest even opkomen. Nou, dat zijn drie winkeltjes. Ik moest gewoon wat spulletjes hebben. En ja, sommige dingen kan ik helaas niet meer laten zien. Want de kinderen hebben het al uit de tas gevinkeld. Want ja, het was van hun. Dus ze konden niet langer op wachten. Dus ja. Die zijn er vooruit. Dus ik denk, nou, dan moet ik drie winkeltjes natuurlijk in één. Dus sommige dingen moet ik nog even wachten met uitpakken. Dus tot die tijd zit het nog gewoon in de tas. Ik had je wat deel laten zien. Ik moet een keer even mijn computersnoep eruit halen.
Kijk, ik heb het allemaal hierin zitten in deze tas. Dus dan weten jullie, ik heb hier van alles zittende. Dus het wordt een soort van shoplog ASMR dingetje. Dus ik heb er al helemaal zin in. Ik ben helemaal hype. Samen met allemaal lipjes. Goed zo. Genoeg. Dus ja, deze vragenquiz gaat helaas dan niet meer door. Want ja, ik heb die niet de reactie dat ik van had gehoopt dat krijgen met die vraagjes. Niet iedereen houdt ervan, want is een dingetje. Dus wil ik het hierbij laten. Vinden jullie het toch weer een leuke video geworden? Doe dan een duimpje omhoog. En ben je nog niet geabonneerd, zou ik het zeker doen. Want ik zou het hartstikke leuk vinden. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde, hoe meer vreugde. Ja, hoe mooier en gekker video's ik kan maken. Ik wil toch in de toekomst toch eens een keer gaan kijken voor een andere microfoon. Want sowieso het microfoon met een wat langere snoertje. Dus daar ben ik voor aan het werken en doen. Maar we moeten eerst de auto op de APK doorhalen. Is dat gelukt, kan ik die bestellen en dan worden de video's beter. Dat gezegd te hebben, ga ik hem nu echt afsluiten, want anders wordt het helemaal gek. Dus, dames en heren, jongens en meisjes en de rest van de aanhang die er ook naar kijkt, die niet jongens en meisjes willen genoemd worden, of dames en heren, ja, ik weet niet hoe je dat nog als vandaag moet uitspreken, want ja, dat is nogal een dingetje. Maar ik wil jullie dan ook graag bedanken voor het kijken. Iedere ziel is even zielvol welkom. Dus, muah. Ik maak mezelf in de knopen op een of andere manier. Ik weet niet hoe ik eruit moet praten. Op een vrolijk positieve manier. Niet discriminerend bedoeld. Maar gewoon, ja, je weet niet altijd even hoe je het beste manier. Want ik wil niemand tekort doen. Te ongemakkelijk laten voelen. En een soort te schande zetten of zo. Nee, dat wil ik heel absoluut niet. Maar dat wil ik zelf ook niet. Dus dan moet je het allemaal ook niet doen. Dus, zoals dat gezegd hebben, nogmaals bedankt voor het kijken. En ik zie jullie graag woensdag weer bij een ASMR video. En ik hoop op vrijdag dat ik de DIY opnieuw kan doen. Wilt het niet lukken? Ja, dan heb ik een andere video voor jullie klaarstaan. En dat hoop ik dat wel lukt. Maar dat was anders te kort tijd. Vrijdag was ik... Nee, zaterdag was ik weer al de troep aan het opruimen buiten. Vanwege de eerste storm. Dus, ja... Allemaal dat gezicht te hebben. Ik hoop dat ik dan wel een video voor jullie klaar heb. Maar dan ben ik intussen net weer 2 minuten of zo aan het doorlullen. Is niet de bedoeling. Dus nogmaals, bedankt voor het kijken. Ik zie jullie in de volgende video.